In Kolmersweg baant een vuurronde Quattelone. Een groep jongeren heeft een caravan in de brand stutsen op het dik. De brandwacht is bij het blussen bekoegelen. Ik zou zeggen, let het mooi branden. Er is verder niks aan de hand. Geen ruzie, geen ellende. En die man komt eraan en iedereen krijgt een pakken bewegelijk voor zulke man. Ja, is dat nodig? Ik vind van het. Toch helft van de ME krijgt de brandwacht het vuur uit. Maar krijg letter als de helpdiensten voort binnen is het weer onstutsen en gaat het feest terug. Nevens de jongeren in Kolmersweg komt er toch de coronamaatregels dat elke nier op het vuur komt. Iedereen mee. Zeg maar, iemand zei van ja, we gaan hierheen en dan tikt iedereen app tot was, zeg maar, en dan komen we hier. Dus dan in één keer zit iedereen hier en dat is gewoon, ja, dat is één groot feest natuurlijk. Dus dan groot viewer dat jij erbij bij ons. Ja. Ja, normaal dan hadden we zulke ellende net, maar nu je die corona al wat is, dan is het al je ellende maar je mee. Neem het maar op. Instanties hier van de politie en zeg maar, neem het al maar op. Dus dat je zo'n reboelje is in Kolmersweg, dat komt door de corona? Het komt in principe voornamelijk door de corona hier. Heel normaal, heb je zulke ellende net, dan ga je mooi op stap met je. Hey, Café Prins hier bij Melle, dan is er niks aan de hand, dan ben je wel hier mooi voort. Wie had ik zijn? Iedereen heeft een zelftestje van tevoren dat we bij elkaar komen. Ja, check. Negatief. Sowieso, als de politie komt, dan jouwt je net terug om daar dan maar het zien in te gaan. Ik begreep wel dat die mensen er net staan met 2 glas casino's en een chocotof achter de kiezen. Dat die wel wat oorshand hebben, dat ik een rol speelt in hun gedrag. Maar dat praat het net goed. En men moet gewoon met de hand van de politie afblijven. En vooral van ons brandweermensen en ons gemeentewerkmensen die gewoon daar de boel staan op te redden en te blussen voor jou en mijn veiligheid. Daar mag je van afblijven. Dat menen we serieus. Dus ik net dat dat maar een geintje van u is. Nee, op het moment dat er dus vuurwerk naar gegooid wordt of naar een politie, ja, dan grijpt de politie in. In totaal 3 van de 4 plakken in Friesland waar de ME inzet is, lis in jouw gemeente. Hebben Arjen die nacht ervoor nog net iets hand. Hij houdt er een verklaring voor? Nee, ik heb er natuurlijk net een streekrechte verklaring voor. Alleen nog, ja, het is een optelsom denk ik van een aantal zaken. Allereerst de corona. Men kan nergens heen. De dorpshuizen, de feesttenten die voor ons altijd wend wienen, die binnen er net. Aan de andere kant, deze hoeken van Friesland is altijd roezig. Blijen, Halm, Hevin, Verliezen, Anjemik, wel roezige plakken geweest. Nou ja, Kolmersweg is ik net een hoeken die waar het altijd heel stil is. Dus in die zin past dat ik wel bij de couleur lokaal. Dat praat het net goed, maar ik ken een verklaring wijzen. Den Jonker is het natuurlijk wel zo dat dit wel een zaak is waar ik mij als burgemeester wel zwaar genomen heb. En dat ik precies heel om het komende hier met de politie, met de dwarsbelangen te praten en te zeggen van jongens, wat is hier nou aan de hand? Kunnen we daar nou wat in budgetten? En laten we alsjeblieft hopen dat takken hier die corona voorbij is en dat men gewoon weer een ouderwetse oud-en-ei vieren kan zonder al te volle rottigheid. De politie heeft 1 persoon aangehouden bij de ongeregeldheden in Kolmersweg. Die jongen wordt ervan verdacht vuurwerk smietend hebben naar de ME.